Op het plak van het ongeluk stiet nou een betinkingsbeam. In raad zeggen ze oentje oud nee. De meeste mensen zijn nog altijd net de oude. Liek als Tom Veddema, die als een van de eersten rekken waren. Die verwonings die ben er een hele tijd. En er ben aardig wat mensen die ik aanjongen hebben van nou, de boetenvrouw die mij gerust wil weten van hoe dat die nog is. Dat mensen daar gewoon psychisch nog mee zitten, lichamelijk nog mee zitten. En dat er nog net zo volle ben die weer 100 punten binnen. Leer van wat hier gebeurd is, zei het dorpsbelangraad. Ik al had ze net een rol gehad in de organisatie van het vreugdevuur. Nu traditie dat hij s'avonds dienen. En dan wordt het echt al vanzelfsprekend he, dat je daar staan op het dik en je denkt, ja, vuur dat schuurt al iedereen. En dat dienen hier eigenlijk ook echt bij stilstaan. En nou ja, het is nou wel zo he, dat mensen zich vol meer bewust zijn van gevaren. De gemeente Dongerendiel had de regels onderscherpen. 1 of 2 personen moeten nou een ontheffing onvregen. Die persoon binnen ik onspreekpunt van wat er op de bulten komt, maar ik voor de verkeersveiligheid. We maken het echt niet grutter dan nodig is. En dat hebben we vanmiddag voor een sign van. We maken het niet van dit kind dus nooit meer. Maar vanzelfs, Elsenien is wel wat alerter. De burgemeester denkt net dat de nieuwe regels mensen afschrikt om een vreugdevuur te organiseren. Maar stwarm rint het net maar de onvragen. Het voelt mij ook wel op dat bij die parteer met de dwarpen die we in de onroenweken hebben, dat er de dwarpen inderdaad wel wat mooi Fries met een schietskwarje van wat betekent nou die verantwoordelijkheid en dat voor zo'n vreugdevuur. Vanuit het hele land is er interesse voor de wijze waarop raad de boel oppakt het na het ongeluk. Kwartlien nog wie Tom Veddema een van de sprekers op een landelijke dag voor veiligheidsregio's. Hij moest vertellen over die unieke gearworking tussen professionele hulpverleners en de mensen uit eigen dorp. Ik zei, als de mensen er zo'n beetje aan hakken, dat is de reden waarom we weer binnen.